de Café Coronel Siciliano Dolce. Dolce betekent zacht. Hij is dan ook iets zachter dan de Siciliano Rosso. Hij wordt iets minder donker gemaakt en zijn smaak is dan ook ietsje anders. En met anders bedoel ik dat niet alleen dat zachtere en dat zuurvrije, want dat hebben we altijd. En zeker met een 100% Arabica uit de landen Colombia, El Salvador en met name Brazilië en nog een beetje Guatemala. Zijn de kansen groot dat je bereikt wat wij graag willen. Ik denk dat het beste is om maar eens even te proeven wat hij ons gaat vertellen daarmee. En de crèmelaag is er nog aan het vormen. Die stijgt, langzaam maar zeker. De kleur is prachtig. Hij heeft naast het grijze van de 100% Arabica en het lagere cafeïnegehalte, dat was toch altijd van belang voor velen, heeft hij een klein vlammetje erin zitten, maar dat mag vandaag. De crèmelaag is prachtig. En nu de smaak, want hier ben ik aan toe. Heel grappig. Wederom een melkchocoladeachtige nasmaak, maar hij gaat naar karamel toe. En dat is weer het aparte van deze Dolce.